Als we het hebben over vrachtschepen, olietankers en cruiseschepen, dan denk je meteen aan de grootste gevaartes op zee. In deze video kijken we naar 10 grootste schepen in de wereld. Deze schepen zijn ongelooflijk groot. Je moet ze zien om overtuigd te zijn. Kijk zeker tot het eind, want het schip op nummer 1 is niet alleen een megaschip, maar heeft ook een interessant achtergrondverhaal. 10. Pierre Guillaumat. Het schip dat je zeker moet zien op nummer 1 wordt gerekend tot het grootste schip ooit gebouwd in de wereld. Vergelijken we het met de Pierre Guillaumat, dan wint de laatste echter op de ranglijst van bruto tonnage. De Pierre Guillaumat is gelanceerd in 1977. Het schip werd vernoemd naar een Franse politicus en oprichter van de Elf Aquitaine oliemaatschappij Pierre Guillaumat. Met een lengte van 414,23 meter, een breedte van 63,5 meter en een diepgang van 28,6 meter had zij een draagvermogen van 555,051. Ongelukkigerwijs waren dezezelfde maten die het schip zo populair maakten ook de reden dat het schip niet maximaal ingezet kon worden. De enorme proporties van het schip legden beperkingen op in gebruik. Vanwege zijn diepgang konden Pierre Guillaumat slechts enkele havens aandoen in de wereld. De grote investering om het gigantische schip te bouwen kon niet terugverdiend worden, althans niet snel genoeg. Het gevolg was dat de Pierre Guillaumat zijn diensttijd vroeg moest beëindigen. Op 19 oktober 1983 werd ze gesloopt. 9. Queen Mary II. De Queen Mary II is uniek onder de passagiersschepen. In tegenstelling tot de gangbare passagiersschepen die meestal cruiseschepen zijn, is dit schip een stoomschip. Het schip is 345 meter lang. Dat is vergelijkbaar met de lengte van 36 Londense dubbeldekkers. Op dit schip kunnen maar liefst 2695 passagiers worden geaccommodeerd en de standaard crewcapaciteit is 1253 mensen. Op het schip zitten dus op een normale dag iets meer dan 3900 mensen. Wist je trouwens dat de Queen Mary II veel groter is dan het populaire stoomschip de Titanic? De Queen Mary II is namelijk 76,2 meter langer. Het is ook breder, groter en sneller. Hoewel de Queen Mary II veel groter is dan de Titanic, vervoert ze slechts 242 passagiers meer dan de Titanic. Wie zich op de Queen Mary II begeeft, kan dineren of borrelen in een van de 15 restaurants en bars aan boord. Of breng een bezoekje aan het casino, een van de 5 zwembaden, bioscoop en het eerste planetarium op zee. Kortom, er is heel wat te doen op dit luxe stoomschip. 8. Oasis of the Seas. Dit schip voldoet aan ieders verwachting van een cruiseschip. De Oasis of the Seas is een gigantisch passagiersschip van het bedrijf Royal Caribbean International en was tot voor kort het grootste schip in deze categorie. De capaciteit van het schip bedraagt 5.484 passagiers bij dubbele bezetting. Maximaal kan het schip dus 6.780 passagiers hebben. Het schip brengt behalve passagiers ook nog een 2.165 man tellende crew mee die uit 70 verschillende landen komen van over de hele wereld. Wil je weten welk ander cruiseschip de Oasis of the Seas overtreft hierin, dan moet je zeker het fantastische schip zien op nummer 2. De Oasis of the Seas heeft een diepgang van 9 meter, torent 60 meter boven het water uit en is 350 meter lang en 208 meter breed. Op dit enorme schip kan je je nooit vervelen met al die indrukwekkende voorzieningen en activiteiten. Het eerste park op zee met levende planten of de 12 meter hoge klimmuur die boven het dek uittorent maken dit schip de enige in zijn soort. 7. USS Enterprise. Een oorlogsschip van een indrukwekkende proportie mag zeker niet ontbreken in dit rijtje van grootste schepen in de wereld. De USS Enterprise was het 6e vliegdekschip van de Amerikaanse marine en werd beschouwd als het eerste vliegdekschip met kernaandrijving en het grootste actieve oorlogsschip ter wereld. Dit schip maakt alles behalve een kleine indruk. Moet je deze maten eens horen. Met een waterlijn van 342 meter is de Big E, zoals het ook wel wordt genoemd, het langste vliegdekschip van de Amerikaanse marine. De breedte was 40,5 meter, de diepgang 11,9 meter en de waterverplaatsing 94,78 liter. Het vliegdekgebied was 1,8 hectare groot en de breedte was 76,8 meter. Het gebied van de hangarbaai was 2 hectare. Dit schip is het meest gedecoreerde schip en heeft de meeste missies uitgevoerd. De Enterprise werd op 12 januari 1962 in dienst gesteld en is op 11 maart 2012 begonnen aan haar laatste vaart. 6. HMM Algeciras. Als je afvroeg waar de containerschepen bleven, maak dan kennis met de HMM Algeciras. Dit schip wint de prijs voor het grootste containerschip momenteel in de wereld. Hij kan namelijk ontzettend veel containers hebben. Zijn capaciteit bedraagt 23.964 TEU. Dit staat voor 20 Foot Equivalent Unit en wordt gedefinieerd als een geschatte eenheid van de afmeting van de standaard container. Met een lengte van 6 meter, breedte van 2,4 meter en hoogte van 2,5 meter. Voor de HMM Algeciras betekent dit dus dat er 23.964
964 van dit soort containers kan herbergen. De proporties van dit schip zijn eveneens indrukwekkend. Zijn lengte is gelijk aan de standaardlengte van een Olympisch stadion, dat is 400 meter. De breedte is 61 meter en hij heeft ook nog een hoogte van 33,2 meter. Zoals je ziet is het geen kleintje. Kun je je voorstellen als we alleen nog maar zeil- en stoomschepen hadden zoals vroeger? Het vervoer van goederen zou erg langzaam zijn. 5. De Nimitz-class Carrier. Nimitz-class Carrier mag zichzelf het grootste oorlogsschip ter wereld noemen. Met een lengte van 302 meter, een hoogte van 23 verdiepingen en een vliegdekgebied van 4,5 hectare kan de Nimitz-class Carrier vergeleken worden met een drijvende stad. De Amerikaanse marine heeft maar liefst 10 van deze enorme transportschepen actief in haar vloot. Deze zeereuzen hebben een kernaandrijving. Wist je dat de Nimitz-class Carrier meer dan 20 jaar stroom kan genereren voordat ze moet bijtanken? Daterende uit 1975 is het het oudste transportschip van de marine en heeft het de leiding in de klasse. De Nimitz en zijn zusterschepen kunnen 85 tot 90 vliegtuigen vervoeren. Het geeft verder het bevel over meer dan 5000 militairen. Het schip is goed beveiligd voor aanvallen. Zijn vitale gebieden worden beschermd door Kevlar bepansering en minimaal 16 raketwerpers zorgen voor extra verdediging. Al met al een kanjer van een schip waar je rekening mee moet houden. 4. Planet Solar. Op het eerste gezicht lijkt dit schip niet echt op een schip, maar meer op een soort ruimteschip op het water. Enkele mensen droomden ervan om een solar systeem te incorporeren in de bouw van het schip. Het resultaat Planet Solar, het grootste zonneschip in de wereld. In het midden van de jaren 2000 had de Zwitserse ingenieur Raphaël Domjan het idee van een zonneschip om in de zeewateren te opereren. Zijn visie was geïnspireerd door de verhalen van de beroemde sci-fi auteur Jules Verne. Op het dak van het schip zijn 38.000 zonnecellen gemonteerd die zijn bevestigd aan zonnepanelen die zijn verspreid over een gebied van meer dan 464,5 vierkante meter. De zonne-energie die door deze cellen wordt geabsorbeerd, wordt op hun beurt weer opgeslagen in opslagboxen met daarin 12 lithium geïoniseerde batterijen. Het schip meet 31 meter in de lengte, 15 meter in de breedte, iets meer dan 6 meter in de hoogte en heeft een diepgang van ongeveer 1,5 meter. Het schip biedt een maximale snelheid van 14 knopen, wat gelijk staat aan bijna 26 km per uur. Niet het snelste schip, maar wel het meest innovatieve als je het mij vraagt. 3. Het schip der schepen. Heb je ooit zoiets gezien? Een vrachtschip dat 22 schepen kan dragen van elk 3000 ton. Tja, met deze indrukwekkende mogelijkheid, dan mag dit schip inderdaad het schip der schepen genoemd worden. Dit schip, de Blue Marlin, is enorm sterk en kan 75.000 ton aan lading tegelijk vervoeren. Het vervoert geen gewone dingen zoals goederen of mensen, maar wel andere hele grote schepen en booreilanden. De Blue Marlin heeft zowel de Amerikaanse als de Australische marine reeds bijgestaan in het verplaatsen van hun schepen. De imposante afmetingen van de Blauwe Merlijn zijn een lengte van 238 meter, een diepte van 38 meter en kun je een dek voorstellen ter grootte van 2 voetbalvelden? Het sturen van dit enorme gevaarte zou zijn als het besturen van een drijvend kantoorgebouw. Zeker geen makkelijke klus. 2. Symphony of the Seas. En nu het grootste cruiseschip in de wereld. De Symphony of the Seas overtreft momenteel alle cruiseschepen die ooit eens de claim hebben gedaan het grootste cruiseschip te zijn. En niet alleen op het gebied van zijn proporties wint dit schip het van de rest, maar ook de mogelijkheden en activiteiten die je op dit schip terugvindt zijn van een ander niveau. Wat je moet weten over de Symphony of the Seas? Het gigantische cruiseschip heeft 228.081 bruto geregistreerde ton, meet 72,5 meter lang en overspant 362 meter. Het schip heeft de capaciteit om bijna 9000 passagiers en bemanningsleden te accommoderen. Met zijn 23 zwembaden en 18 deks wordt de Symphony of the Seas als de ultieme vakantiebestemming gezien voor het complete gezin. Wist je dat het grootste cruiseschip ter wereld ook de hoogste glijbaan op zee heeft met 10 verdiepingen hoog? Voordat je nummer 1 bekijkt, vergeet niet om je te abonneren op het Top 10 kanaal. Tik ook het belletje aan zodat je als eerste een notificatie krijgt zodra er een nieuwe video online staat. En nu het grootste schip ooit gebouwd. Dit schip heeft een tal van namen achter de rug en een turbulent verleden. Het was een ULCC supertanker, wat staat voor Ultra Large Crude Carrier, en was het langste schip dat ooit werd gebouwd. Het schip was gebouwd door Sumitomo Heavy Industries in Japan. Vanaf dat het werd gebouwd in 1979 tot aan zijn ontmanteling in 2010 heeft dit schip interessante ontwikkelingen meegemaakt. Je kunt dit merken aan de vele namen dat het schip heeft gehad. Het begon allemaal in 1979 toen een Griekse eigenaar de tanker bestelde bij Sumitomo Heavy Industries. Bij levering weigerde hij het schip te accepteren omdat er problemen waren bij het achteruitvaren. Het toen naamloze schip, dat alleen nog werd aangeduid met zijn bouwnummer 1016, werd toen verkocht aan Orient Overseas Container Line. Deze liet het schip aanpassen. Zowel de lengte als het laadvermogen werden vergroot. Na 2 jaar was het schip eindelijk klaar en werd het toen omgedoopt tot Seawise Giant.
Het had nu een capaciteit van 564.763 ton draagvermogen, een totale lengte van 458 meter, een breedte van 69 meter en een diepgang van 24 meter. Ze had in totaal 46 tanks en 41.451 vierkante meter dekruimte. In 1988 werd de Seawise Giant onbruikbaar nadat het beschadigd raakte. Het wrak werd opgekocht, gerepareerd en het schip werd nieuw leven ingeblazen als de Happy Giant. 3 jaar later wisselde het schip nogmaals van eigenaar. Dit keer kwam het in de handen van de Noorse Jorgen Jahre, die het schip voor zoveelste maal een andere naam gaf, Jahre Viking. In 2004 werd het schip verkocht aan First Olsen Tankers, die het toen hernoemde naar Nock Nevis. Sindsdien werd het schip gebruikt als een onbewegelijk offshore platform. De laatste naamsverandering werd gegeven door Amber Development Corporation, die het schip de MV Mond noemde. Het schip voer toen zijn laatste vaart naar Alang, India, waar het in januari 2010 werd gesloopt. Welke van deze 10 grootste schepen in de wereld kende je nog niet? Laat je antwoord achter in de comments. Vergeet ook niet om deze video een like te geven als je hebt genoten ervan. Tot morgen voor een nieuwe video.